Nou ja, goed. Wat de gevolgen zijn van deze verkiezingsuitslag natuurlijk in Nederland, dat weten we nog niet, want de formatie moet natuurlijk nog gaan beginnen. Maar het is wel, persoonlijk vind ik het wel heel zorgelijk dat een partij heeft gewonnen die een niet erg warm hart heeft voor de eilanden. En bijvoorbeeld het feit dat er in het programma staat van de PVV dat de excuses voor het slavernijverleden moeten worden teruggedraaid, is natuurlijk zorgelijk. Ik denk overigens niet dat het heel waarschijnlijk is dat dat gaat gebeuren, want daar komt ongetwijfeld geen meerderheid voor. Maar het is wel goed om dat te realiseren. En ook op het gebied van digitalisering bijvoorbeeld bestaat er in het programma van deze partij verder niet iets. En de laatste begrotingsbehandeling, ik vertelde dat vanochtend nog aan Otti, die ook in de call is, heeft de PVV-vertegenwoordiger bij de begrotingsbehandeling het voorstel gedaan om de eilanden op marktplaats te zetten. Wat natuurlijk sowieso een ridicuul voorstel is, maar tegelijkertijd ook volstrekt onmogelijk. Maar het zegt wel iets over de toon.